Er zullen de komende tijd in Curaçao meer controles gaan plaatsvinden in de horeca. Volgens de krant verhogen sommige zaken in de periode van oud en nieuw de prijzen en houden zich soms minder aan de regels. Dat is voor het ministerie van Economische Ontwikkeling reden om de komende tijd strenger te gaan controleren. Gisteren werd er al in een restaurant in Salier gecontroleerd. Daar was heel veel mis met de hygiëne in de keuken. Het restaurant is ook voorlopig gesloten. Minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Ontwikkeling Zita Jezus Leïtou heeft gisteren op symbolische wijze het begin van een groot project in de wijk Soeax aangegeven. De minister stapte in een graafmachine. Daarmee wordt het begin gemaakt van een nieuw project in de wijk waarbij de straten zullen worden opgeknapt en geasfalteerd. Zoals bekend zijn er veel ongeasfalteerde straten in de wijk en dat zorgt vaak voor overlast, zeker als het heeft geregend. De werkzaamheden beginnen vandaag in Oost-Soeax. Volgende week wordt gestart in het westelijke gedeelte van de wijk. Vandaag krijgt loterijbaas Robby dos Santos te horen of hij nog maximaal 60 dagen vastgehouden mag worden. Dos Santos zit vast op verdenking van betrokkenheid bij de moord op Helmin Wiels in 2013. Zijn detentie is inmiddels al 2 keer met 8 dagen verlengd. Vandaag neemt de rechtercommissaris de beslissing of er voldoende reden is om de 62-jarige Dos Santos nog langer vast te houden. Tijdens een huiszoeking is gisterochtend een 31-jarige man opgepakt. Hij wordt verdacht van betrokkenheid bij de moord op Gentio Veller. Veller werd op 2 september van dit jaar doodgeschoten terwijl hij in zijn auto zat aan de Caracas Baaiweg. In totaal zitten nu 3 mensen vast voor de moord. Vanwege de slechte financiële situatie van Curaçao is de overheid bezig met verschillende bezuinigingsplannen. Daarbij gaat het onder meer over het opschorten van vakantiegeld voor ambtenaren. Eugène Cleopa van regeringspartij MAN is het daar niet mee eens, zo zegt hij vandaag in de Extra. Vakantiegeld is voor veel mensen op Curaçao en ook voor ambtenaren heel erg welkom. Het is belangrijk om samen met de familie wat te doen, maar ook om alvast voor te bereiden voor het komende schooljaar. Een Nederlandse militair is veroordeeld tot het betalen van 800 gulden boete wegens discriminatie en mishandeling. Het heeft allemaal te maken met zijn gedrag op 16 november bij Zanzibar. De man was dronken en zorgde voor overlast. Bewakingspersoneel hield hem aan de kant, maar daar liet de man zich discriminerend uit en deed een poging een van die mannen te slaan. De zaak is behandeld door de Koninklijke Marechaussee. De politie heeft gisteren een man van 64 jaar oud en een van 24 jaar oud aangehouden. Ze hadden 's ochtends een doos met flessen whisky gestolen uit een minimarket aan de Rooseveltweg. Ze liepen er gewoon mee naar buiten en toen de eigenaar van de zaak achter de mannen aankwam, gooiden ze met een fles whisky naar de man. Daarna wisten ze met een auto te ontkomen. Later op de dag trof de politie de auto aan en arresteerde de mannen.